De oefeningen van hoofdstuk 14.8 gaan over tekstfuncties. Ik begin aan klaslijst. In de klaslijst moet je een aantal functies gebruiken om de achternaam of de voornaam in een aantal letters te gaan kappen. Wat hebben we in kolom C nodig? De lengte van de achternaam. De functie voor lengte is len, in het Engels net zoals in het Nederlands. Je drukt op de achternaam en je krijgt de lengte. D, de eerste drie letters van de voornaam. Dat betekent bij jullie dat je de functie links gaat moeten gebruiken. Links in het Engels is left. Wat hebben we nodig? De eerste drie letters van de voornaam. Je drukt op voornaam, punt, komma. Hoeveel hebben we er nodig? 3. En drukt op enter. Gaat naar E, de laatste twee letters van de achternaam. Is gelijk aan right, bij jullie rechts van de, moet ik goed eventjes kijken, de achternaam, dus dat is deze, en dan de laatste twee letters, dus punt, komma, 2, en zo. In F heb ik de tweede en de derde letter van de achternaam nodig, net hetzelfde in het Nederlands als in het Engels, mid of midden wordt dat eigenlijk, mid. Het midden van de achternaam, dus ik druk eerst op achternaam, dan druk ik op de punt, komma. Bij welk teken moet hij gaan starten? Bij het tweede teken, zo. En hoeveel tekens heeft hij nodig? 2 tekens, dus dan krijgen we op. G, de achternaam in hoofdletters. Bij jullie heet die functie hoofdletters. Bij mij hoofdletters in het Engels wordt dat upper. Zo, en ik heb de achternaam in hoofdletters nodig. Zo. Dan heb ik de in H de voornaam in kleine letters. Bij jullie kleine letters, zo heet die functie. Bij mij lower, iets in kleine letters zetten. De voornaam in kleine letters, zo. En dan bij I, voeg al die dingen, of de, voeg de achternaam, sorry, en de voornaam samen gescheiden door een spatie. Er zijn twee methodes waarop je dat eenvoudig kon doen. Ik ga die eerste methode in kolom I zetten, de tweede in kolom J. Goed, dat is achternaam en niet het plusteken, want je gaat niet rekenen, maar je gaat tekst aan elkaar plakken. Dan ga ik een spatie voordoen, maar je kan niet gewoon een spatie zetten, want dat snap je niet. Je opent de aanhalingstekens, je typt je spatie, sluit de aanhalingstekens en dan gaan we er nog eens de voornaam aan vastplakken. Dus ik doe en de voornaam, druk op enter en je gaat achternaam en voornaam aan elkaar plakken. Je kan ook de functie gebruiken, dus de functieassistent, om eventueel een tekstfunctie te gebruiken. Bij jullie heet dat tekst samenvoegen, bij mij heet dat concatenate, dat is hetzelfde. Druk op next. Welke tekst wil je samenvoegen? Eerst de achternaam. Wat moet er dan nog tussen komen op de tweede plaats? Een spatie. Wat moet er van achter komen? De voornaam. Oké, en je krijgt net hetzelfde resultaat. Functies zijn klaar, je duidt de hele rij aan, pakt de vulgreep vast, krijgt die naar beneden en je hele oefening is eigenlijk af. Meer moet je niet doen voor klaslijst. Op naar de volgende, en een moeilijkere, de wachtwoordgenerator. Dat is wel de laatste van die reeks. Dus je gaat een e-mailadres moeten gaan creëren en een wachtwoord gaan creëren. Er zijn bepaalde regels waaraan dat zo een e-mailadres of een wachtwoord moet voldoen. Vind je die oefening te moeilijk om in één keer te doen, wat dat ik wel voorstel, is, dan kan je hem hier in stapjes gaan doen. Eerst de e-mail in stapjes opbouwen en daarna de wachtwoorden in stapjes. Ik ga ze eventjes voordoen. Ik moet het e-mailadres in stapjes gaan doen. Het e-mailadres, er staat hier uitgelegd hoe dat je dat moet gaan doen. Ik zal eventjes inzoomen, dat het wat duidelijker wordt. Het e-mailadres bestaat uit voornaam, een punt, de achternaam en dan @school.be. Dus je mocht gebruik maken van... bij jullie heet dat tekst samenvoegen, als je dat gemakkelijker vindt. Of je gebruikt die plakfunctie die ik altijd of meestal gebruik door het enteken te gebruiken. Dus ik doe dat voorlopig, ik vind dat eenvoudig. Is de voornaam, hier. En, gaan we even kijken, een punt. Dus ik zet de punt wel degelijk tussen mijn aanhalingstekens, de aanhalingstekens van bij het cijfertje 3, hè, de dubbele. En wat moet er dan komen? De achternaam. De achternaam. En er moet nog iets anders aan vast. @school.be. Dus dat ga ik eventjes voorzien. @school.be. Zo. En dat lijkt me voldoende. Als ik die formule al eens naar beneden kopieer, zou dat moeten lukken. Ja. Maar wat moet er nog gebeuren? Zet in kolom E de gegevens van kolom D in kleine letters.
Dus dat heet er bij mij lower. Dus ik zou lower kunnen doen van die cel. Druk op enter. En ik zou die kunnen doorkopiëren. Dat werkt. Want, maar ik moet goed gaan opletten. Stel ik die formule alleen lower D2 zou gaan kopiëren naar mijn uiteindelijke eerste tabblad. Hier. Dan gaat die lower D2 doen. En dan gaat die vastlopen. Ik ga het je laten zien. Kijk, als ik die functie nu zo Ctrl C naar hier zou gaan plakken. Ctrl V. Dat gaat niet lukken. Want hij gaat eigenlijk, als ik de invoerregel bekijk, hij gaat zichzelf D2, daar zit ik juist in kleine letters zetten. Dus ik ga hier die D2 een keertje moeten vervangen door de functie die ik hier gebouwd heb. Kijk, want hier verwijst hij natuurlijk naar deze cel. Dus ik ga kijken wat had ik daar gebruikt. Dit allemaal. Ctrl C, ik ga dat kopiëren. Druk op Escape om er terug uit te springen. En hier ga ik die twee vervangen, D2 vervangen. Dubbelklik op D2. Doe Ctrl V om te plakken. En dan gaat hij in lage letters zetten wat dat ik allemaal gebouwd had. Druk op Enter. En als ik die formule nu een keertje kopieer. Ctrl C. En ik ga druk nog eens op Escape voor eruit te gaan. En ik ga die hier plakken. Ctrl V, Enter. Dan krijg ik wel het correcte mailadres. Als ik hierop druk, ga je dat ook zien wat dat doet. Hè. Hij pakt de achternaam, dan de punt, dan de voornaam en dat @school.be. Dus die is klaar. Kan ik doortrekken naar beneden. Is er een kwestie van het wachtwoord te maken? Ik zal dat wachtwoord ook in stapjes doen. Lijkt eigenlijk sterk op vorige oefening. Ik heb in kolom D de eerste twee letters van de achternaam nodig. Dat weten we ondertussen. Dat is links, bij mij in het Engels left. Van de achternaam, punt, comma, daar heb ik er twee van nodig. Zo. Dan heb ik de tweede en de derde letter van de voornaam nodig. Dat heet bij ons beide mid. Van de voornaam druk ik op de punt, comma. Dan vraagt hij waar moet ik starten. De tweede plaats, punt, comma. Hoeveel letters hebben we nodig? Twee. Zo. De lengte is bij ons beide len. De lengte van de achternaam hebben we nodig. Zo. Enter. Dan gaan we een als-functie blijkbaar nodig hebben, want wat moeten we krijgen? Een uitroepteken als de persoon een man is, anders een vraagteken. Dus gaan we eens een als-functie bouwen. Jullie mogen die met de functieassistent weer bouwen en dan naar als gaan. In mijn geval if. Hier staat die. Of ik ga die een keer zelf bouwen, ik kan het ondertussen toch rechtstreeks, dus ik ga dat doen. Is if, enter. Dan moet ik eerst mijn test invullen. En wel, ik ga kijken of datgene dat hier staat gelijk is aan ik kan testen of het een man is, dus een M. Als dat gelijk is aan een M, dan druk ik op punt, comma. Wat als dat waar is, dan moet ik blijkbaar een uitroepteken zetten. Oei, het uitroepteken staat hier zo. In het andere geval, punt, comma, zal dat een vrouw zijn en kan ik het vraagteken gaan plaatsen. Zo, eens eventjes testen of die werkt. Ik ga die snel tot beneden trekken. Zo, dat is een vrouw en dat is ook een vrouw. Dus die functie werkt. In kolom H, de gegevens uit de kolommen D, E, F en G samenvoegen. Dus ik zou kunnen zeggen, is dat en dat en dat en dat. En dan krijg je het wachtwoord. Maar jullie gaan het zelfs natuurlijk weten. Ik mag dat niet zomaar aan elkaar gaan plakken, want ik kan dat anders niet gebruiken in dit tabblad. Dat zou niet gaan lukken. Maar ik zal hem eventjes staan. Laten staan. Ik ga wel nog zeggen, de kolom I, moet die gegevens uit de kolom H, die we juist gemaakt hebben, in hoofdletters zetten. Dus ik ga die nog doen. Is upper. En we jullie hoofdletters van datgene. Dus nu heb ik mijn juiste wachtwoorden. Oei. Ah ja, ik heb daar nog niets in staan. Stel dat ik dit doe, zo naar beneden, dan lukt die natuurlijk wel. Wat is mijn probleem? Die functie ga ik nooit gewoon naar hier kunnen kopiëren, want dat gaat niet werken. Dus ik ga die functie weer in stukjes kappen. Of eigenlijk de stukjes gaan samenvoegen, zo is het. Dus wat ga ik doen? H2 eens bekijken. Wat is H2? Ah wel, dat is die hele reeks. Hè. Dat kan ik even doen. Ctrl C, druk op Escape. En ik zeg hier, vervang de H2, Ctrl V, door hetgene dat klaargemaakt had. Zo. En nu kan ik door hierboven op de invoerregel te drukken en een keer kijken. Ah wel, dat was dit en dit en dit en dit. Logisch.
Nu ga je dat één voor één vervangen door de formuletjes die we hierin gemaakt hebben. Dus wat doe ik? Ik ga eens kijken bij die D2. Dat was blijkbaar een linkstukje dat we nodig hadden. Dus ik druk Ctrl-C. Druk op Escape om daaruit te gaan. En ga hier die D2 vervangen door wat ik gemaakt had. Enter. Zo. Net hetzelfde met E2. Dus dit stukje. Ctrl-C. Escape. En hier ik ga de E2 dubbelklikken en vervangen door hetgene dat ik had. Zo. En dan nog een keertje verder doen. Wat hadden we nog? F. Ctrl-C. Escape. F2 vervangen. Ctrl-V. Enter. Hij blijft nog altijd goed werken. En dan als laatste DG. Dat was de als-functie bij jullie. Ctrl-C. Escape. En hier G vervangen. Ctrl-V. Lange formule. Zoals je zo ziet. Maar in stukjes valt het nogal mee. Dus die formule, als alles goed is, ga ik die aanduiden. Ctrl-C. Druk weer op Escape, want anders gaat hij een beetje vreemd doen. En in de wachtwoordgenerator zou ik hier Ctrl-V moeten kunnen doen. Ik druk op Enter en je gaat zien. Alle wachtwoorden zullen gegenereerd worden met de juiste uitkomst. Als ik van boven op de invoerregel druk, dan ga je zien dat hij met de juiste waarde werkt. Dus die oefening is ook af. Nu staan jullie.